Olifant Booba woont momenteel in Beringen. Circus Freiwald is gestrand in Pela-Maas, want door het coronavirus kan ook het circus geen kant meer op. Ja, we zijn gestrand naar het kerstcircus hier in Beringen. We zouden ooit in Roermond in een terrein terechtkomen. Dat is dan helaas niet gelukt. Dus wij zijn dan hier gestrand, mochten hier verblijven. Het is een redelijk klein plekje waar we zijn kunnen. Nu zitten we hier vast en kunnen eigenlijk niet verder. We staan met alles, zeg maar, met de schouders tegen de muur gaan. En weten nu ook niet hoe we het moeten doen. Naast de olifant die inmiddels niet meer optreedt, zijn er ook andere dieren, zoals kamelen, paarden en stieren. En die moeten worden verzorgd. We zijn de hele dag bezig. Van 's ochtends 8 uur tot de hele dag 's avonds zijn we bezig om onze dieren verder te verzorgen, te trainen. Er moeten dingen gebeuren die ook in de normale tijd verder gebeuren. En trainen is nu natuurlijk ook ontzettend belangrijk, want het moet natuurlijk bijgehouden worden dat onze dieren natuurlijk lekker fit blijven als we weer op start mogen gaan. Nu er geen inkomsten meer zijn, heeft de circusfamilie geen idee hoe ze haar dieren moet blijven voeren. En dus roepen ze de hulp in van de inwoners van Pela-Maas. We zijn eigenlijk een van de laatste die erover nadenken om te vragen. Want ja, wij dachten natuurlijk, dat gaat wel goed komen. Wij redden dat en wij gaan ook weer dan op tour. En een maand later beginnen, dat lukt wel. Nou ja, het is nu niet een maand later. Het is al goede 3,5 maanden later beginnen dat wij mogen. En het moet je ook verder gaan. Dus we zitten nu vast. En we hebben natuurlijk in deze periode eigenlijk onze drukste inkomsten. Onze artiesten en ook de publieke. Het wordt hier het meeste, zeg maar, voorjaar geld verdiend om het circus te betalen. Verzekeringen, alles wat gemaakt moet worden. Maar dat valt nu alles weg. En wat natuurlijk nu het belangrijkste is eigenlijk dat de kosten voor het voer wordt ook iets moeilijker. Want de reserves zijn nu langzaam op en we weten dan natuurlijk nu niet verder. Ze vragen inwoners om vooral voer en stro te doneren, want dagelijks is er 1,5 strobaal nodig. Dus als iemand iets over heeft aan hooi, stro, krachtvoer voor de paarden, dan is dat altijd welkom. En ja, we vragen gewoon met z'n allen samen, moeten we gewoon iets overleven, zal ik zeggen. Het virus overleven, met z'n allen.